controle. Schot, Vital Bormans, goal voor Club Brugge. Met Vormen. En lange 1-3. Club Brugge doet het licht hier helemaal uit. Noalen. Farina, Keulemans, Christian, tegen de paal en binnen. Dag beste luisteraars, welkom bij een nieuwe aflevering van De Klokken, een voetbalpodcast voor en door Club Brugge supporters. Wil je op de hoogte blijven van onze laatste nieuwtjes, volg ons dan zeker op ons Instagram-account De Klokken Podcast in één woord. En op dezelfde manier kan je ons ook altijd terugvinden op Twitter. Voor vragen en suggesties kan je altijd mailen naar deklokkenpodcast@gmail.com of een direct message sturen via Twitter of via Instagram. Voor de mensen die via Spotify luisteren, vergeet zeker niet op de follow-knop te klikken. Dan krijg je direct ook een notificatie als er een nieuwe aflevering online staat. Vandaag is helaas de allerlaatste aflevering van 2021, maar niet getreurd. Ook in 2022 zullen we heel wat afleveringen maken, met ook al wat gasten vastliggen. Dit ziet er heel mooi uit voor onze podcast, ook volgend jaar. En vandaag is ook een van onze vaste gasten er opnieuw bij, Nico van Halen, voor de laatste keer dit jaar. Ben je blij van er opnieuw bij te zijn? Zeker, zeker. De kerstkalkoen ging in elk geval vlotjes binnen, maar de vertering van de derby gaat wel bijzonder traag, moet ik zeggen. Mijn maag ligt nog altijd een beetje overhoop, heb ik de indruk. Ja, mijn WhatsApp zit ook vol met berichtjes van Cirkel supporters deze dagen. Dat is iets minder, natuurlijk. Voor vandaag hebben we, onze kerstspecial, hebben we ook een special guest uitgenodigd. Onze gast van vandaag speelde onder andere voor Lierse, KRC Genk, Real Oviedo, Vitesse, maar het meeste van zijn profmatchen die speelde hij in een Club Brugge shirt. Tussen 1994 en 1999 was hij actief bij Blauw-Zwart. Hij speelde maar liefst 109 wedstrijden en kwam daar als niet-spits aan toch aan 39 doelpunten, wat toch een heel knap aantal is. In diezelfde periode werd hij ook 2 keer kampioen met club en pakte hij ook 2 bekers van België. Welkom Gert Klaasens. Goedenavond, alles... heren. Goedenavond. Is dat de allereerste keer dat je een podcast doet, Gert? Ik denk vorig jaar nog eens, maar ik weet niet meer. Dat was meer met radio, denk ik, of zo. Ik weet het niet meer. Ja, het lijkt ook een beetje op een radioprogramma, in feite. Hè. Dus ja, nee, heel erg bedankt dat je erbij wil zijn en tijd voor ons wil vrijmaken deze week. Ik ga beginnen met een actuele vraag. Gert, heb jij in je tijd bij Club ooit een derby verloren? Ik denk dat niet, nee. Dat waren nog de goede tijden voor clubsupporters in Brugge. Ja, ik denk dat wij ooit nog de beker zelfs gewonnen hebben tegen Cercle met 2-1, denk ik. Ook ja, een heel moeilijke wedstrijd geweest toen, dat herinner ik mij nog. Maar verloren, nee, dat hoop ik toch niet. Nee, hoor. Nee, dat zat er niet in. Ja, Nico, de derby dit weekend, dat was geen vette en dat is dan nog heel zacht uitgedrukt. Hoe lang was het geleden dat je nog een keer zo kwaad hebt gemaakt na een verloren wedstrijd van club? De laatste keer dat ik echt kwaad was, is jammer genoeg nog niet zo lang geleden. Na de thuismatch tegen Leipzig was ik ook wel bijzonder gefrustreerd over gebrek aan inzet, geloof en grinta. Maar oké, dat was wel tegen een intrinsiek betere ploeg. Maar gisteren, daar is geen geldig excuus voor, denk ik. Je kunt wel eens verliezen, maar de manier waarop gisteren, dat was echt beneden de ondergrens, vond ik. En ik denk dat elke clubsupporter daar ook wel mee eens zal zijn. Ja, dat denk ik ook. Absoluut, ja. Gert, kan je het inbeelden in die tijd? Ik denk zeker onder Gerrits, als je 13 kilometer minder had gelopen dan de tegenstander. Ik denk dat die jullie allemaal door de deur trokken. Dan was het te klein, volgens mij. Ja, Erik Gerrits had de naam om hard te zijn. Maar Hugo Broos was minstens even hard. Maar ik heb gisteren ook de derby gezien. En ik had de laptop opstaan en de cross op het grootscherm. Ja, ik moet toch zeggen, ik kijk bijna elke match van club als ik kan. Dat is ook de enige ploeg waar ik nog naar kijk. Dus dat ligt me nog wel echt aan het hart. Maar ik heb, zoals Nico ook al zegt, toch gisteren een enorme ontgoocheling opgelopen, vind ik. Qua mentaliteit. Nu, we moeten Cercle niet onderschatten. Ze zijn een goede periode, de laatste wedstrijden. Maar ik vond het veel te weinig van clubzijde toch wel, ja. Ik vond vooral die ene statistiek van de club had maar 108 kilometer lopen, Cercle 121. Als ik Philippe Clément was, dan deed ik ze de rest van de kerstvakantie allemaal 13 kilometer per dag lopen. Nico, denk je daar ook zo over, dat een toepasselijke straf zijn?
Dat zou al een goed begin zijn, denk ik, ja. En ik vraag me af, als ik dat aantal kilometers hoor van Club, dan lijkt het mij zelfs nog meer dan wat ik gezien heb. Dus ik denk dat ze de opwarming ook al meegeteld hebben. Ja, wie weet. Nu, het was ook wel opvallend, Nico. Derde keer dezelfde basis, 11 op 7 dagen tijd ook. Maar allee, het waren telkens ook zware matchen tegen Anderlecht. Voor de beker tegen Leuven. En dan nu weer. Allee, is dat niet een beetje een probleem in vragen ook? Ja, ik had er een dubbel gevoel bij. Enerzijds snap ik wel dat Clément dacht van never change a winning team. En ook de laatste wedstrijd en dat ze moesten komen opdraven, alvorens ze toch een keer langer konden rusten. Maar anderzijds was ik ook wel verrast dat er geen wissels te bespeuren waren. Ik dacht aan, ik weet niet, Mawasa, Sandra of Dost bijvoorbeeld. En iedereen spreekt dan van een ruime kern, maar ja, ik trek dat toch een beetje in twijfel, eerlijk gezegd. Ik stel me daarbij wel de vraag of de gefaalde aankopen dan echt zo zwak zijn dat ze zelden of nooit worden gebruikt, of dat gewoon een kwestie is dat ze te weinig vertrouwen krijgen van de coach, waardoor ze eigenlijk heel snel worden afgeschreven. Ja, vond je dat raar, Gert, dat de derde keer in 7 dagen Ja, dezelfde ploeg is? ik moet toch zeggen dat ik dit seizoen toch wel een beetje helaas de ervaring heb om te mogen stellen dat club in de zogenaamde mindere wedstrijden toch soms een beetje te weinig grint aan de dag legt. Juist al krijgt, ik weet niet, de speler moet altijd vanuit zijn eigen gemotiveerd zijn, vind ik zelf. Maar goed, het moet ook voor een stuk van de trainer komen, denk ik. En daar heb ik het gevoel dat hem toch een beetje de greep op de groep de laatste 2, 3 maanden echt aan verliezen is, als ik heel eerlijk ben. Dost Ja. gebruiken, dan scoort hij vaak, dan gaat hij er weer uit. En dan weer 4 maanden nadien, met manier van spreken, komt hij er weer eens terug in. En dan moet hij het gaan doen op 10 minuten, een kwartier. De heibel met Vormer, wat er geweest is. Ik heb de indruk dat het allemaal een beetje mis aan het lopen is. Ja, dat is een gevoel dat wij ook hebben. We hebben het ook al een paar keer aangekaart in onze podcast. We gaan het er straks zeker nog verder over hebben, denk ik, over ja, hoe dat het bij Club loopt op dit moment en over onze trainer, maar ook de wedstrijd zelf, Nico. Ja, het gevoel dat ik een beetje heb, is dat Club soms een tegendoelpunt nodig heeft voordat het een beetje in reactie komt. Tegen Leuven was dat ook, het was 2-0, dan beginnen ze van dat gezapen voetbal te spelen, een beetje naar achter tikken en doen. Dan komt er tegengoal en dan pas schieten ze in actie. Nu tegen Cirkel was hetzelfde, heel tijd 0-0, komen we goed weg en pas als het 1-0 is, dan gaan we in actie schieten. Dat is toch alleen een beetje Ja. absurd. Ja, dat is zo een beetje precies de arrogantie zo van wow, we tikken het balken rond en we zullen wel eens een kans bij elkaar spelen, het komt wel goed. Tot plots inderdaad die tegengoal valt en dan is het van hola. Ja, nu moeten we weer precies wel wakker worden, maar ja, ik kan me niet veel wedstrijden van dit seizoen inbeelden waar we achterkwamen en het toch nog rechtgezet hebben met een overwinning. Dus Ja. eens dat we achterkomen. En ja, dan hebben we problemen. En ik heb ook nooit, maar echt nooit het gevoel dat Clément dan een of andere ingreep doorvoert, waardoor dat ineens alles begint te draaien of waardoor het een drive er wel in komt. Nee, dat zijn dan ook meestal de usual wissels, zoals Balanta, Rafale voor een Bamba, Rika soms een keer voor Sobol, laatste minuut de Dost. Het is allemaal heel voorspelbaar, vind ik. Ja, de enige match dat ik me kan herinneren dat dat wel gelukt was, was op Genk. Dat we gaan winnen in de competitie. Dat we wel een achterstand omgebogen, maar dat lag misschien meer aan de problemen van Genk dan aan de kwaliteiten van Club. Nu, Gert, 0-0 aan de rust, daar mocht Club eigenlijk blij mee zijn, hè, want dat had de beste kans die was voor Cercle. Ja, absoluut. En ik denk gezien het geheel van de wedstrijd dat Cercle deze zege zeker niet gestolen heeft, als we Nee, heel zeker eerlijk niet. zijn. Oké, Club heeft het op het einde nog wel een paar kansjes gehad. Maar als topclub zijnde en als club zijnde was het te weinig om aanspraak te maken op maar een punt, vond ik. Zonder afbreuk te doen aan Cercle, want ik vind dat ze een hele goede wedstrijd gespeeld hebben met heel veel engagement, durf naar voren, lef, hoog druk zetten. En dan zie je toch dat club als het moeilijk hebben om uit te voetballen. Plus ja, dat de tegenstander zich toch begint in te stellen op die Matta. Vormer speelt dan meer naar binnen, waardoor die hele rechterflank open blijft, waardoor Ja. Matta dan zou moeten komen.
van Ruud Vormer zie ik eigenlijk nog heel weinig diepgang in die zone de laatste maanden. Ja, en dan moet het van Lang of van de Ketelaren komen. Lang die heel vaak naar binnen komt. Het is eigenlijk op dit moment is het een beetje hopen op een klassenflits van één van Aken of van de Ketelaren of Lang. En als die mannen een beetje minder draaien, ja, dan wordt het een moeilijk gegeven voor club. Je hebt niet meer, uit onze tijd, maar goed, dat is 20 jaar geleden. Wij stonden op de middenlijn en wij beugden en wij beugden. En we hadden allemaal karakterspelers met veel minder technische bagage dan nu, denk ik. Maar die stuw naar voren, dat konden we in die tijd wel enorm brengen. En dan mis ik toch wel een beetje, vind ik. Ja, inderdaad. Ik denk dat Gert inderdaad wel zegt wat wij ook al heel lang zeggen. Hè. Dat is, en ik vind ook dat alle ploegen die ons scouten, die weten hoe en waar we kwetsbaar zijn. En die kunnen dat ook helemaal optimaal benutten. Dat is veel druk zetten, de ruimtes op ons middenveld gebruiken, want die zijn er meer en meer, vind ik. Ja. En dan ook iemand snel voorin, tegenover Mechelen, Henry. We hebben dat gisteren weer gezien, al eergisteren met Matondo. Zorgt ook weer voor problemen. Dat valt ook op dat veel ploegen hetzelfde doen. Matta inderdaad een beetje belemmeren. En ja, Cerkel heeft dat in de eerste helft toch heel goed gedaan, vond ik. Ja, absoluut. Ja. Die Matondo, Gert, die kan wel voetballen. Hè. Daar zat wel muziek in, hè, bij Cerkel. Ja, ze hebben daar, denk ik, toch een beetje geluk gehad. In de vorm van dat Mechelen geen rood gehad heeft. Want hij heeft toch wel serieus wat overtredingen nodig gehad. Ja, ja. Die jongen is razendsnel, is technisch sterk, is goed met zijn rug naar de goal. Die zat helemaal in de wedstrijd. Maar goed, de heel spelers van Cerkel, door dat men toch veel te gemakkelijk liep voetballen uiteindelijk van clubzijden uit. En ja, dat zou toch niet mogen. Het is toch voor de clubsupporters de wedstrijd van het jaar. Verliezen tegen Cerkel is toch een serieuze afgang. We moeten zeggen ook de les, alleen budgetair gezien al, zonder afbreuk te doen aan Cerkel nogmaals, want ze deden fantastisch goed. Is het een zware afgang en een domper om zo toch dat korte verlof in te gaan, ja. Ja, inderdaad. Ik kan erover meespreken. Zeker als je van Brugge zelf bent, zoals ik zelf. Mijn WhatsApp en Messenger, ja, die stonden roodgloeiend gisteren namiddag. Het waren allemaal groen-zwarte berichtjes, helaas. Ja. Die ik binnenkreeg. Maar ja, kijk, dat moet je er ook bij nemen. Maar het was inderdaad... Allee, denk, Nico, we moeten eerlijk zijn. Gert zei het ook al. En het klopt ook. Het was een verdiende overwinning van Cerkel. Ja, zeker. De manier waarop... Ik vind Cerkel, die hadden heel veel inzet. En ja... Als wij minstens evenveel inzet hadden gehad als Cerkel, dan ben ik er zeker van dat wij wel hadden gewonnen. Maar ja, zeker. Dat is het probleem, die we in de Champions League. In het begin kunnen we ons opladen voor die matchen. En dan in de competitie is het altijd van, ja, het komt wel goed. We hadden de nul even en dat lukt ook al meestal niet. Maar dan rekenen we inderdaad op een klasseflits van Charles of van Noah. Maar voor de rest zitten er weinig... Ja, patronen vind ik in ons aanvallend spel. Die was een keer een lange bal, want daar komen we niks mee. En ja, ik heb het in de week nog gezegd. Ik vind dat wij snelheid en diepgang missen in onze ploeg. Zowel centraal van achter is er te weinig snelheid. Middenveld centraal, weinig snelheid. Voorin, ja... Het is niet dat de Ketelaar traag is, maar ik vind toch... Dat zijn ook niet de mannen die... Het is niet rap, hè. Maar nee. lang van hetzelfde. Lang is ook geen... Voilà, het is zo geen Izquierdo of Limbombe of Diatta dan Juma. Zo de mannen die je een keer diep kunt steken, waardoor dat Van Aken ook nog beter tot zijn recht komt. Ik vind dat we daar toch serieus wat moeten in investeren, in snelheid in onze ploeg. Ja, dat is iets dat... Ja, ik heb ook wel zoiets, moet ik zeggen, dat er te weinig jongens op hun niveau gekregen worden. Door, niet om de technische stad aan te vallen, daar gaat nu niet om, maar gelijk een Soa, gelijk een Dost, ja. Gelijk, dat zijn toch mannen die geld gekost hebben, die toch al het een en het ander bewezen hebben, maar die door een vertrouwensbreuk of waar je geen surplus aan hebt. En dat is wel jammer natuurlijk, want de club is altijd gevaarlijk geweest over de flanken in de goede jaren. De diepe flanken, de ballen tussendoor, ja. De 1-op-1 situaties.
En dat zie je helemaal niet meer, nu buiten Noah die af en toe is ontglipt. Maar goed, die jongen kan ook niet offensief alles alleen brengen samen met de ketelaren. Die jongens doen het wel goed, maar daar moet veel meer ondersteuning komen van achteruit. En dat ontbreekt club wel op dit moment, vind ik. Ja, nee, zeker. Ja, en ja, Interstate Kloof is ook al 7 punten op Union. Allee, ja, maar goed, ik denk dat dat ook een beetje het vergif is in de competitie nu met de huidige formule, de laatste jaren, zeg maar. Dat men zoiets heeft van, oh, we verliezen maar 1,5 punt als we verliezen. Of als we niet winnen. Maar ik vind wel dat je toch als ploeg zijnde, en ook de speler zelf, dan kan je steken op vermoeidheid en druk programma en alles wat je wil. Maar wij spelen in die tijd ook midweekwedstrijden Europees, tot kerstmis meestal maar. We geraakten niet verder. Nou, nu is het ook zo, hè? Maar als je met de intensiteit kan spelen, wat ik gezien heb tegen PSG thuis, tegen City thuis, dan moet je dat ook tegen Cerkel kunnen brengen. Ja. En dat vind ik toch wel een beetje een gebrek in sommige wedstrijden, ja. Ja, dat is een beetje waar het schoentje wringt, hè. Ja, Nico, en ook als de nederlaag nog niet erg genoeg was, pakte Noah Lang ook nog op het einde van de wedstrijd, allee, ja, na de wedstrijd in feite, nog een keer zijn tweede gele kaart. Ja, dat maakt de malaise een beetje compleet, hè. Ja, ja, en ik vond het zelfs niet verrassend. Het was zo'n match waarvan dat je dacht, het is weer zo'n beetje op scherp van de snee van tijd, langs de overkant. Ik zag ook dikwijls spelers die een beetje verbaal aan het jennen waren. En we weten dat Noah daar dan steeds inloopt. Hè. Hij krijgt al een domme gele kaart voor te praten tegen de ref. En ja, ik had toen al het gevoel van, ik hoop dat hij de match nog volledig kan uitspelen, dat geen roodpa heeft het dan wel kunnen uitspelen. Maar bon, het is natuurlijk wel een domper dat je dan deze match na de winterstop direct tegen Sint-Truiden zonder hem gaat moeten starten. Maar goed, weet je, van de andere kant heb ik ook wel zoiets als trainer. Oké, je bent nooit blij met de manier waarop, maar die jongen is wel gefrustreerd. En ik voel wel aan hem dat hij echt wil, dat hij... Ja. Dat maakt het voor hem natuurlijk frustrerend. Dan gaat hij dingen doen wat hij eigenlijk niet moet doen. Maar ja, hij leeft er wel mee dat het niet goed loopt. Ja. En dat zie ik wel bij geen enkele andere jongen, vind ik. Ja. Dus dat is ook wel een positief verhaal aan het negatieve gekoppeld dan, vind ik. Ja. Ja. Ja, iets waar ik er nog over denk bij Noah Lang, is ook binnen een tweetal weken is de gouden schoen. Het zijn nog heel wat journalisten die een punten moeten ingeven, denk ik. Ik denk dat dat tot de 31ste kan. Ja, ik denk dat hij hiermee wel misschien een paar stemmen overboord smijt, hè, Nico? Het zou wel jammer zijn, moest het zo gouden zoen kosten, hè? Ja, ja, maar ik twijfel er niet aan dat dat punten gaat kosten. Ook omdat het, ja, hij heeft al de reputatie. Dan was er het geval met het kampioenenfeestje, met zijn gezangen. Ik vond dat zelf zo geen probleem eigenlijk. Maar waar dat in de media al een spel van werd gemaakt, dan tegen Genk het vingertje dat dagenlang in de krant stond overal. Vingertje op de mond, nu deze. Dus ik ben er zeker van dat bij de media wel, ja, dat die daar wel gaan opspringen om minder punten te geven. Ik denk dat ze dan eerder naar de bravere jongens van club gaan kijken, naar een Van Aken, naar een Charles. En nogthans, intrinsiek, ja, nog wel lang. Allee, ik denk niet dat er veel zo goed zijn als hij. Maar natuurlijk, ja, ik denk qua perceptie, dat ze hun dingen zeker gaan meespelen. Ja, en ook, Nico, ja, de positie van Clément, die stond al wankel voor die dubbele confrontatie met Genk. Die werd dan twee keer, ja, met een beetje chance moeten we wel toegeven, gewonnen. Nadien was het ook geen vette, ja. En nu wordt ook in de media serieus uitgesproken dat de stoel van Clément wankelt. Zie jij het gebeuren dat het een deze gedaan is tussen club en Philippe Clément? Ja, het is geen geheim dat ik niet echt in het team Clément zit. ik vond eigenlijk al vorig seizoen, we hebben dat ook in de podcast hier gezegd, dat hij eigenlijk langs de grote poort misschien beter had vertrokken, omdat ik in de play-offs eigenlijk al het gevoel had dat het op was met Clément. Maar ik snap wel dat dat misschien gevoelig ligt om dan te zeggen van, ja, we stoppen ermee als je dan een succescoach in je rangen hebt.
Maar het is toch wel gebleken dat het, in mijn ogen ook wel, dat jaar te veel is. En ja, hij krijgt de spelers gewoon niet meer op scherp. En je ziet dat elke keer als ze de wedstrijd beginnen, de eerste 10 minuten, is dat precies nog aan het slapen, terwijl die andere ploeg er meteen in vliegt. Na de rust ook, denk je van, ze gaan een break gekregen van hier tot ginder, maar die komen dan terug zo veel te slap het veld op. Ik vind dat hij precies gewoon, gelijk Gert ook al zei, de grip op zijn ploeg een beetje kwijt is, te veel akkefietjes, of toch, zo wordt er toch verteld. En ja, ik denk als we het seizoen willen redden, dan een nieuwe coach toch geen slechte zaak zou zijn, eerlijk gezegd. Want dat is mijn mening, er zullen er veel mee, niet mee akkoord zijn, denk ik, maar ik Ja, denk dat er ik ook heb wel er ook veel al, wel akkoord gaan zijn. ik heb er ook al verhitte discussies over gehad. Ja. Nu ja, als er een moment is om het te doen, Gert, een trainerswissel, dat lijkt me nu wel het moment. Het is nu winterstop, er komt een winterstage aan. Het lijkt me Ja, nu een een beter beetje. moment dan in het midden van dan vlak voor de playoffs of zo, hè. Ja, het is ja. Beetje, de trainer krijgt altijd de vinger toegewezen, natuurlijk. Maar gelijk Nico ook al zegt, vorig jaar denk ik dat ze al met geluk kampioen gespeeld hebben. We moeten Ja, zeker in die kat noemen, play-offs, hè. denk ik, want het was Ja. hele slechte play-offs. Ook de maanden voordien waren niet goed. En dan ja, heb je trainers die dan doorgaan. En een Erik Gerrits, die ging op het grote moment ging die de deur uit. Ja. Maar goed, Erik was natuurlijk ook 30 jaar ouder. Filip is eigenlijk nog een jonge trainer, laat me zo zeggen. En hij heeft een fantastisch werk geleverd. Maar ik denk ik sta er nu heel ver af, 200 kilometer. En ik heb ook geen contacten meer binnen de club of zo. Maar ik denk als je aan een Vormer raakt, raak je aan een Mignolet, je raakt aan een Van Aken, je raakt toch een aantal spelers die heel grote impact hebben op de groep. Een Dos zit daar ook nog wel bij, denk ik. Een Noah Lang. En je merkt toch wel dat dat heel veel teweeg gebracht heeft met Vormer. Oké, hij zet hem nu, omdat hij denk ik ook niet anders kan. Onder druk van supporters, van de groep misschien. En hij verdient dat ook. Hij is een hele goede speler, wat de club nodig heeft. Maar je ziet dat zijn drive ondertussen ook wat minder is dan voor datgene wat toen gebeurd is. Ja, misschien dat een trainerswissel misschien wel op zijn plaats is nu, ja, om het toch even te doen. Iemand terug met een nieuwe lei laten te starten, iedereen gelijk, kansen. Een aantal jongens die misschien nu in de puinhoop zitten, die terug erbovenuit halen. Het zou een oplossing kunnen zijn. Het zou een oplossing kunnen zijn, maar Ja, het is geen ik blijf er ook garantie, wel bij. Het moet in de eerste plaats van de speler zelf komen. hè. Ja, nee, zeker, zeker. Daar ben ik 100% mee akkoord. Maar ja, Want Gert. als je nu ziet, ja, een Stork heeft ze toch wakker gekregen, denk ik, op Genk. Daar heerst ook zo'n beetje een mentaliteit van, oh, het zal wel lopen en we hebben genoeg kwaliteit. Maar je ziet als je tegenwoordig in voetbal niet die vechtlust of mentaliteit in eerste plaats voorop stelt, gekoppeld aan je technisch vermogen en je kwaliteit, en dat je dan iets kan bereiken. Maar zonder mentaliteit kan je tegen iedereen verliezen. Ja, Nee, je ziet ook absoluut. bij Cercelen ook, hè, die schwoem dat ineens in dat elftal zit, zien dat een nieuwe coach er is. Het is toch ook soms ja, een enkele percenten meer. Zulte Waregem juist hetzelfde nu met Timmy Simons. Ineens pakken die 6-6. Ja, het kan toch iets doen, denk ik. Ja, ik zeg, dat heeft niks te maken met de kwaliteiten van Clement. Hij heeft ze ook Ja, nee, laten zeker, zeker, ja. spelen, absoluut. Maar goed, op een bepaald moment is het soms uitgeblazen. En ja, dan is het moeilijk om daar terug de schwung in te krijgen als hij dan aanblijft, natuurlijk. Hè. Maar goed, ik laat dat aan bestuur van club over. Ja, heb. Maar daar moet wel iets gaan gebeuren. Ja, Er heb moet jij dat wel ooit iets gehad gaan als. gebeuren. Ik weet niet ofwel dat de voorzitter eens de kleedkamer in gaat stormen en eens met de vuist op tafel gaat slaan. Ja, maar dat is al gebeurd, heb Ofwel ik dat gehoord, ja. Clement misschien zelf beter zegt van jongens, we gaan niet meer verder. Ja. Heb jij dat ooit gehad als speler, Gert, dat je zo voelde van. Ja, het is op met de trainer hier. Heb je dat ooit zelf ook gehad? Dat je dacht van, ja, soms voel je dat toch als groep ook wel.
denk ik. Ja, ik denk het tweede jaar met Erik Gerets. Denk ik dat op een bepaald moment ook op was. En hij is toen ook vertrokken naar PSV. Ja. En ik denk dat hij dat toen ook wel door had van, ja, hier is tijd om te vertrekken. Ja, nee, het is dat. Dus ja, dat is een tijd van komen, een tijd van gaan. En die beslissing maken op het juiste moment ligt emotioneel, ligt gevoelig, ligt moeilijk. Ja, zeker. Dus ja, het is een moeilijke. Ja, nee, ik vind het ook alleen, want denk zo, als ik dat zowel voor mij, Nico, als voor jou mag spreken, dat alleen enorm veel respect hebben voor hetgeen dat Clément heeft vastgesteld. Hij is de eerste trainer lang die 3 titels op rij heeft gehaald in België. Ja, dat doen hem niet veel mensen voor. Dus, maar ik denk, ja, inderdaad, op sommige momenten ja, is het ook gewoon op en moet je een keer gaan kijken naar iets anders. Maar kijk, het is niet aan ons om die beslissing te maken. Niemand verantwoordelijk voor, hè? Niet de trainer en niet de spelersgroep. Op een bepaald moment is het uitgewerkt, krijg je elkaar niet meer gemotiveerd en ja, dan stopt het verhaal natuurlijk. Hè? Ja, nee, maar klopt. Daar zal iets moeten gaan gebeuren als ze terug voor de titel willen spelen. Zo, ja. Zo ga je de titel nooit pakken. Nee, daar ben ik ook van overtuigd. Bon, genoeg derby en andere clubmiserie voor vandaag. We gaan samen met onze centrale gast Gert Klaasens terug mijmeren naar de gouden periode van eind jaren 90 bij Club. Nico, dat kreeg je al direct een warm hart waarschijnlijk als je dat hoort. Ja, dat was de periode dat ik het toch serieus aan het volgen was, dat de clubliefde meer en meer aan het groeien was. En ja, die periode met Gert erbij, met Stanić Špehar, dat zijn seizoenen die nog in mijn geheugen gegrift staan. En ja, dat ga ik niet op vergeten, die periode. Ja, nee, zeker. Gert, ik ga beginnen met een eerste vraagje aan jou te stellen. Wat doet een voetballer als jij op pensioen deze dagen? Allee, een voetballer op pensioen, hè? Ik denk dat je misschien wel nog iets anders doet. Ik zit momenteel bij Sport Vlaanderen in Brussel. Ik doe daar wat de logistieke dienst, ook wat bureauwerk. En ik hoop in 2023 naar de nieuwe wielerbaan in Zolder te verhuizen van Sport Vlaanderen. Dus ja, dat is een beetje de toekomstvooruitzicht. Ja, superleuk om te horen. Ja. Dan gaan we terug katapulteren naar het helemaal begin van je carrière. Was dat snel duidelijk voor jezelf dat je profvoetballer ging worden? Of is dat heel plots snel gegaan als een jong gastje? Ik ben op mijn 13e naar Club Luik verhuisd. Dat stond toen volledig onder leiding van Robert Lassage, die heel nauw verbonden was met de jeugd. Heel veel jeugdwedstrijden ook aan kijken en dergelijke. En zo ben ik daar doorgegroeid tot nationale scholieren, Belgische jeugdploeg. En uiteindelijk in de A-kern beland op mijn 17e, denk ik, 17,5. En daar is wel altijd heel veel geloof geweest in mijn kunnen in Club Luik. En ja, ik heb daar ook van kunnen profiteren dan om prof te worden. En uiteindelijk, ja, stilletjes aan, met vallen en opstaan. Toch bij Genk terechtgekomen op mijn 20. Want ik had het jaar voordien 2 zware blessures gehad. En dan heeft eigenlijk Pier Jansen mij toen opgevist vanuit een reservewedstrijd bij Club Luik tegen Genk in die tijd. En zo ben ik eigenlijk prof geworden in Genk. In Club Luik ook al de 2 laatste jaren. En dan is het heel snel gegaan eigenlijk door een schorsing van de linksback. Ben ik dan in de ploeg geraakt op de 4e of de 5e wedstrijd in Genk. En ja, 2 jaar later zat ik bij Club. Ja, mooi. Want Genk, dat was toen destijds nog niet de topploeg dat het nu was, die eerste periode bij Genk, hè? Nee, absoluut niet. We zijn dat jaar zelfs in 1994, toen ik naar Club verhuisd ben, zijn we gedegradeerd. Dat was toen met Patrick Stalmans, Leo van der Elst, Patje Goots. Dus een beetje een oudere kern. Wel ronkende namen, hè? Ja, dat wel, maar goed, dat waren een beetje ook, ja, jongens die op de terugweg waren.
waar we het dan mee in eerste nationale moesten gaan doen. En ik denk dat we op het einde een twee-punten-systeem nog, dat we, ik denk, 13 punten hadden of zo. Dus we gingen er toen... maar ik scoorde dat jaar wel, denk ik, rond de 10 doelpunten of zoiets als laatste in de stand. En zo ben ik door club dan opgemerkt geweest. Ja. En hoe is dan die transfer naar club juist in zijn werk gegaan? Waren er nog andere aanbiedingen of is club gewoon snel op de bal gesprongen? Maar ik had toen Ferno Goivaert als manager. Ja. En die is er van dag één dat er contact geweest is bij club, tussen Genk en club, van overtuigd geweest van je gaat naar club. En het heeft uiteindelijk tot de laatste dag van de transfer geduurd. Vooraleer dat in orde gekomen is. Maar goed, ik was toen wel super blij, want ik heb toen nog over de pechstrook moeten vliegen om dat alles op tijd op de post was. Dus ja, dat was wel echt een hectische, stressvolle periode. Maar ik heb nooit geweten van andere clubs in die tijd, om misschien ook omdat mijn manager die altijd afgehouden heeft of zo, weet ik veel. Ja. Maar ja, goed, en, het was wel de club van het land. Ja, misschien voor de jongere luisteraars, Gert, die jou niet hebben weten spelen, als je jezelf zou moeten beschrijven als voetballer, hoe zou je jezelf beschrijven? Goh, technisch begaafd, maar zeker geen hoogvlieger. Je moest mij niet vragen om 3 overstapjes te doen en dergelijke. Karaktervolle speler, snel. Een goede linkspoot. En ja, een neus wel voor goals. Ja, zeker. Veel doorzicht in het spel. Maar zeker niet die technisch mooi verfijnde voetballer, wat ik zeker niet mee. Ja, wel een echte vechter. Dat wel, je had het No Sweat No Glory DNA had je wel in je. Hè? Ja, maar weet je, dat was ook een ploeg waar ik in terecht kwam. Waar die jongens dat allemaal hadden, buiten Spehaar. Maar goed, die had nog veel meer kwaliteiten dan ik, want als die in de 16 was... ik heb trouwens nooit zo niemand meer gezien. In de 16, die standen alles binnen. Maar goed, wij werkten voor elkaar. Wij hadden allemaal loopvermogen. Ja, het was een ploeg waar je in mee moest. En anders viel je gewoon langs de kant. Hè. Ja. En dat eerste seizoen dan was... Hugo Broods, de coach, hè? Maar die heeft u eigenlijk niet zoveel minuten gegeven, maar ja, je hebt dan wel eigenlijk in de bekerfinale dat jaar tegen Germinal Lekeren het openingsdoelpunt gemaakt. Dat was misschien toch een beetje de echte doorbraak bij club, hè? Ja, ik heb Hugo 3 jaar gehad bij club. Ja, dat was toen voor mij niet de gemakkelijkste relatie. Maar dat lag meer aan mezelf dan aan Hugo, denk ik. Maar goed, uiteindelijk is het dan wel goed gekomen ook. En heb ik eigenlijk onder Hugo ook wel mooie jaren gehad. Ja, was dat die bekerfinale die in het Van de Stokstadion werd gespeeld? Tegen Germinal, ja. Ja, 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 ja. Dat was een vrij matchjes, hè. Uh-huh. Ja, ja. Met Mike Verstraten en zo bij Germinal Lekeren. En... Karagianis, denk ik. Ja, Florian Urban, als ik me goed herinner. Urban, ja, zo ja. En Bokkelmans had daar eigenlijk al vrij snel rood kunnen krijgen, als ik het mij goed herinner. Oh, zover gaat mijn memory niet meer terug. Belangrijkste is dat club die match gewonnen heeft, he, uiteindelijk. Ja, dankzij Gert onder meer. Ja, inderdaad. 2-1, hè. Ja. 2-1 was de instant, hè. Ik dacht dat 3-1. 3-1. Dacht ik met 3-1. Ik dacht ook 3-1. Ja. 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 En dan het jaar nadien, ja, dat speel je alweer heel. Dat sta je eigenlijk in de eerste ploeg vast. Ja, en dan pak je ook de dubbel met club. Zowel de beker als de titel. Die beker onder andere, we hadden het er net nog over tegen de Cercle. Ja, ja, dat moet toch een heel speciaal seizoen geweest zijn, hè? Om alles te winnen in België. Ja, absoluut. Weet je, het eerste jaar dat ik op club was, had ik, want die mannen waren toen allemaal naar 2K in Amerika. Borkelmans, Mapfet, Stalens, noem maar allemaal op, Van der Elst. Heb ik eigenlijk een heel goede voorbereidingsperiode gehad. Ik herinner me dat goed. En dan heb ik mijn zwaar kruisbandletsel gehad. September, oktober, heb ik dan voorste kruisband afgescheurd het eerste seizoen. Dus dat was een lange weg. Het seizoen is dat eigenlijk heel goed beginnen lopen, ja, met de titel en de beker.
dat was heel mooi om mee te maken natuurlijk. Ja, ik zet daar straks ook al het gouden duo, Speer, Stanic. Ja. Hoe goed waren die? Dat was toch ongezien eigenlijk, denk ik, op dat moment in België. Ja, weet je, daar waren mannen die ietsje meer hadden dan de gewone voetballer in België. Zeker Spehar. Stanic was een heel ander type spits, lopende spits eigenlijk, die heel veel rond Spehar ging bewegen en enorm bewegingen in huis had. Het scoorde ook wel gemakkelijk, hè? Hij scoorde ook wel makkelijk, ja. Dus eigenlijk hadden we toen een team waar we toch met 6-7 mensen eigenlijk heel makkelijk scoren. Gert Verheijen maakte er elk jaar tussen 10 en 15. Ik zat altijd rond de 10. Dus ja, het kwam een beetje van overal. En met Ocon van achter hadden we daar serieuze pilaar eigenlijk. Borkelmans, Medved, Van der Elst daarvoor. We hadden eigenlijk wel een goede ploeg toen ook, ja. Ja. Kwam je dan met Speer ook goed overeen bijvoorbeeld? Want dat zijn mannen met een toch een iets andere mentaliteit. Zijn dat, dus ik weet niet, in de vestiaire gaf dat dan nooit niet, geen vonken of zo van die ja, zaken? Ja, dat heeft wel eens. Niet met mij persoonlijk. Want ik kon goed met hem opschieten eigenlijk. Ook met Stanic. Vond ik een topkerel eigenlijk. Speer was meer een beetje een Norse zo. Ja. Stillen ook. Maar goed, weet je, op het einde van de maand, dat was de voeling in de groep van, wij zullen wel werken voor hem. Maar op het einde van de maand weten we, hij heeft er 10, 15 binnengeschopt met manier van spreken en ze staan op de rekening. Dat was eigenlijk zo een beetje wat in de kleedkamer leefde. Wij werkten wel voor elkaar en zeker voor Spehar, want hij liep niet. Maar goed, van de andere kant, als hem ze binnenschotten, was het voor ons oké. Okay. Ja, dat was geen probleem. Wie van de twee vond je eigenlijk intrinsiek de beste, Stanic of Spechaar? Als schoolgetter zijn was Spechaar echt een krak, ja. Was een krak. Stanic was completer misschien. Ja, ik zeg een heel ander soort type voetballer. Ja. Maar je wist, als Spechaar de bal had in de 16, ja, dan 9 kansen van de 10 zat hij erin. Hè. Die bleef altijd even rustig. Ja. Hij had wel ietsje meer, vond ik, als Stanic. Ja. Ja. Jullie zijn ook nog altijd de laatste ploeg in België. Die ploeg van 96 altijd de laatste ploeg in België die de dubbel gepakt heeft. Hoe lang denk je dat je die titel nog gaat kunnen behouden? Of, hebben ze vorig jaar niet de kans gehad, of het jaar daarvoor, club, om de dubbel te pakken? Twee keer hebben ze hem al gemist. Drie keer dus zelfs ja, in de steeds. Van ene was ik wel ontgoocheld natuurlijk, dat ze dat niet hadden. Maar van de andere kant, ja, als het dan eens zo is en ze zeggen het is van 96 of wanneer, 95 geleden, ja, dan voel je je toch wel aangesproken door de commentator. En dan, ja, dat geeft toch ook wel ergens een speciaal gevoel, moet ik wel zeggen, ja. Ja, en ziet je dan ook zo wat parallellen met de club van nu, of is dat... Is dat moeilijk te vergelijken? Ik denk dat wij toch wel een heel andere groep waren als nu. Ik zeg niet met meer kwaliteit, maar wel veel meer drang naar voren. En dat publiek kroop erachter. En het blijft iets waar je haren van recht gaan omhoog staan op je armen. Als iedereen daarachter kroop in dat stadion. En ja, dat gevoel heb ik nu toch ietsje minder zo. Omdat die stuw naar voren er toch wat minder is, heb ik gevoel, ja. Ja, nee. Dat kan ik zeker zeggen. Maar om een andere parallel te trekken. Het jaar nadien winnen jullie niks in 97 dan. Is dat dan ook die decompressie dat er een beetje komt na zo'n jaar dat je alles gewonnen hebt? Kun je daarin dan die parallel misschien trekken met het club van vandaag, dat vorig jaar dan kampioen is gespeeld, het jaar daarvoor? Is dat zo moeilijk om die bevestiging te maken als ploeg? Je weet, je herinnert je altijd de beste jaren. Hè? Nee, ja, tuurlijk. Ik kan me dat jaar 97, laatste jaar, met Hugo, denk ik, als dat was. Ja, klopt. En Leeds wordt toen kampioen. Ja, daar hebben we... Ja, dat was de laatste wedstrijd op Standaard, denk ik, Lierse. En wij thuis tegen...
ik weet niet meer. Want toen hadden we nog kans op de titel, denk ik, die laatste wedstrijd. Was dat niet wij op Antwerp dat we het weggegeven hebben? Goh. Ja, maar ik denk niet dat het de laatste match van de competitie was. Ja. Ik weet standaard, ja, dat zou ook kunnen. De allerlaatste als Leersen al was... Leersen was kampioen op standaard, daar ben ik wel heel zeker. Ja, ja. Ja. Maar ik denk dat club de voorlaatste speeldag verloren had op Antwerpen. Op Antwerpen? Ja, dat zou ja, en dan thuis, denk ik dat we thuis wel nog gewonnen, als ik mij goed herinner, tegen Gent. Ja, dat was ja, niet zo kunnen. Ik denk dat daar ook dat toen dat akkefietje geweest is met Spear en Borkelmans in de catacombe, in de wandelgang, onder de rust. Dat was met Addo, denk ik. Nee? Of met Spear, Addo, ja. Spear en Addo. Of Spear en Addo, ja. Ja, ja. Dus ja, dat zal al... ergernis geweest zijn toen. Maar goed, weet je, we hadden toen wel meegedaan tot de laatste... tot een van de laatste wedstrijden. Dus kan je moeilijk zeggen, vind ik, dat we toen een slecht seizoen gedraaid hebben. Maar Lierse was toen ook wel outstanding, denk ik. Heel goede ploeg. Maar voor een ja, weet je, het is 20 jaar later. En om parallel te trekken met het club van nu... Het grootste verschil vind ik dat wij toen elke wedstrijd wel de gedrevenheid hadden. En die mis ik nu. Ja, ja. Nee, dat is zeker correcte analyse. Want ja, nadien komt dan de trainer van de kampioen bij club aan, Erik Gerrits. Toch een speciaal figuur, kan ik me wel inbeelden. Ja, absoluut. Erik was iemand die... heel emotioneel was... we hebben ook, denk ik, als ploeg samen met Erik twee turbulente jaren meegemaakt. Met toch wel tal van akkefietjes eigenlijk, zowat. Maar hij was een enorme motivator. Die wel zijn greep gehad heeft op de groep, lange tijd. En het was een heel ander figuur natuurlijk dan Hugo Broos. Maar ja, het waren niet de gemakkelijkste jaren, laat me zo zeggen. Maar hij was misschien wel de strafste trainer die je had bij club, of niet? Bedoel je het strengste? Nee, het strafste, de beste trainer misschien, als je het compleet pakketje bekijkt. Of was hij dat? Want we hebben dat toch nog van iemand gehoord, ik weet niet meer wie dat we gehad hebben hier. Te gast, Nicola, dat ook zei van Gerrits, dat was toch wel de meest complete als coach die ik gehad heb. Was niet Vital zelf die dat zei? Ik denk dat het Vital zelf was, ja. Hij had enorm kwaliteiten als trainer. Hij toverde ook van alles speciaal soms uit zijn hoed. dat we zonder spitsen gingen spelen. Eén wedstrijd herinner ik mij. Ik links en ik denk, ik weet niet meer wie rechts... En het heel centrum aanvallend lieten we gewoon open. Om lopende mensen daar te krijgen. Dus voor ons was dat iets helemaal nieuw. Want met Hugo speelden we meestal in onze 4-4-2. Dus ja, hij kon enorm motiveren. Hij kon u prikkelen. Ja, ik heb dikwijls met hem neus tegen neus gestaan op training. Tamelijk wat conflicten gehad met hem. Maar... ik weet goed in dat eerste seizoen zelf onder hem dat ik denk ik 8 of 9 keer scoorde in 13 of 14 wedstrijden. Dus hij wist me wel te prikkelen en te raken en achteraf gezien was ik wel blij met die prikkels die hij me gegeven heeft. Want hij was van het idee van, Klaassen, als ik uw naam nu maar roep, dan zijn er voor mij verloren vent. Weet je niet. Dus hij bleef mij zoeken, hij bleef mij prikkelen en ik was dan ook wel een beetje een furieus type. En dat heeft wel wat gebotst, maar goed, het heeft mij ook iets opgeleverd, laat me zo zeggen. Ja, hij bracht eigenlijk het beste in Gert Klaassen daarboven dan. Ja, ja, ja. Ja. Nu, dat jaar spelen jullie eigenlijk alles kapot, zeker in de competitie. En we hebben ook een paar maanden geleden hadden we Vital Borkelmans bij ons hier in de podcast. En die zei over die titelmatch, jullie waren kampioen geworden. Jullie waren al kampioen toen jullie op Anderlecht moesten gaan spelen. En volgens Vital stonden jullie niet meer zo heel nuchter op het veld. Is dat een verhaal dat klopt?
Dat klopt, dat klopt. Ik denk dat wij toen aan het, ergens aan het Brusselse gegeten hebben. Ik denk in Waterloo. En daar hebben wij toch wel serieus de champagne laten vliegen voor de wedstrijd. Ja. We hadden daar toch wel elk een aantal glazen champagne naar binnen, denk ik. Maar goed, we gingen winnen met 0-3, zeker ja. Op Anderlecht dat jaar. Dus ja, zo zie je maar dat motivatie en vertrouwen heel veel kan doen in een speler zijn hoofd. Hè. Ja, dat was misschien ook wel het mooiste titelfeest dan. Ja, ze zijn beide mooi geweest. Hè. Dus, ja. Als je nu de ploeg van 96 tegenover van 98 moet zetten, welke vond je de beste? Oh. Ik denk dat we in 98 nog wel wat sterker waren. Ik denk dat wel. Ja, ik denk dat wel. Toen hadden we nog met René Eikelkamp, denk ik. Iemand die met zijn rug naar de goal kon spelen, die veel lopende mensen achter hem. Nee, Eikelkamp was dan met Rood. Ik kan juist zeggen, Eikelkamp was vroeger, hè? Ja. 98 was volgens mij met Jbari, Fadiga, Anic. Anic, dat was volgens mij de ploeg van 98, nee? Ja. Ja, dat waren ook heel goeie natuurlijk, hè. Fadiga, Anic, Verheijen. Ook speciale karakters eigenlijk, hè. Een Anic en zo. Ja, dikwijls mee gelachen. Maar eigenlijk fantastische kerels. Dus wel echt, de sfeer in de ploeg was fantastisch. En ja, als je dan wel nog wat kwaliteiten hebt loopt en de motivatie is er, dan kan je een goed seizoen draaien. Ja. Ja. Was wel de bekerfinale natuurlijk. Toen was ik geschorst, Nico, jong. Ja, ik weet het. Tegen Racing ging dat nog, hè? Weeksploeg. Dat was 4-0, zeker. 4-0, ja. Niet uw pijnlijkste moment, ook al stond je niet zelf op veld bij club? Jawel, absoluut. Absoluut. Weet je, je leeft 11 maanden of 10 maanden met elkaar. Dus je leeft dan ook mee in een wedstrijd, ook al ben je geschorst. En toen was dat nog traditioneel de laatste wedstrijd van het seizoen. Dus dat was voor mij een pijnlijk moment eigenlijk, dat ik dan die wedstrijd niet heb kunnen spelen. Dus ja, maar goed, soms verlies je, soms win je zeker. En dat was een van de mindere momenten, denk ik, uit de bekergeschiedenis van club wel. Ja. U was voor jou de beste speler waarmee je hebt samengespeeld bij club? Want je hebt ook Fadiga nog gehad, Anic, zoals je zei, Spechaar, Stanic. Want iemand zei, volgens mij moet dat Fadiga zijn. Ik weet niet wie dat de vraag stelde, het was iemand op Twitter of zo, die het vroeg. Ja, als Calilo een goede dag had, dan was hij niet te houden, hè. Maar het was een complete ploeg zonder eigenlijk uitschieters, vond ik altijd, Brugge. Frankie van der Elst, en Lorenzo Stales, en Gert Verheijen. Om echt te zeggen, die of die stak er bovenuit. Ja, de ene had wat andere kwaliteiten en de ene scoorde makkelijker. Ocon was een krak in zijn vak van achter als libero. Want dan wordt natuurlijk vergeten, het is altijd aanvallend compartiment dat de pikser komt. Ja. Maar wij wisten wel, Ocon staat daar van achter, Medved staat daar, Bortelman staat daar. Het was een fantastisch geheel eigenlijk in die tijd. Ja, en een beetje later Addo, dat was ook al snel duidelijk dat een groot talent was. Ja, ook weer een verrijking. Jammer dat die jongen veel gekwetst geweest is achteraf. Ja. Een Vermand had zijn kwaliteiten. We hadden toen wel het voordeel dat we altijd heel veel scorende mensen hadden. En dat heeft ons, denk ik, toch wel die resultaten opgeleverd. Ja. Heb je eigenlijk nog samen voetbald met Philippe Clément ook? Nee. Of die is pas nadien gekomen dan? Ja, veel tegen elkaar gekankerd, denk ik, op het veld. Clément stond denk ik wel in de ploeg van de bekerfinale van Genk. Maar bij Genk dan, hè. Wat blief? Denk ik wel dat Clément in de ploeg stond bij Genk in de bekerfinale tegen ons.
Ja, dat is wel ja, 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 die stond daarin. Ik denk dat ik ook laatst die beelden nog eens terug gezien heb. Ja. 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 Ja, met het bekerduel tussen Club en Genk waarschijnlijk over een paar weken geleden. Nu ja, na het tweede seizoen onder Gerrit worden jullie opnieuw tweede. En versier je een transfer naar Real Oviedo. Dat was toen nog Primera División. Ja. Ben je toen met spijt in het hart toch wel een beetje vertrokken bij Club? Of had je liever nog langer gebleven? Maar ik heb daar nog over gesproken gehad met René Verheijen, denk ik. Als ik mij dat goed herinner. Ik kon voor 5 jaar nog bijtekenen op Club. Want toen ging dat alleen met 5 jaar, hè, met Antoine van Hoof en Jacques de Nolof en zo. En ik heb enorm getwijfeld. Ik heb ook het voorstel gehad toen van Erik Gerrits om mee naar PSV te gaan. Er waren toen wel wat... er was wel wat beweging. Schalke was in beweging. En uiteindelijk is ook Fernand Gooivaars dan gekomen met Real Oviedo. En heb ik die keuze gemaakt. Was het daar leuk voor toeven in Oviedo zelf en spelen in de Primera División en zo? Ja, weet je, in het begin trek je natuurlijk ogen open. Hè? Niet van het stadion dat we hadden, helemaal niet, want ze waren toen net het nieuw aan het bouwen. Maar ja, de Primera División sprak toen wel enorm aan. Ook met de trainer die ik toen had, Luis Aragonés. Amai, dat is wel een... Nadien ook nog een Spaanse nationale ploeg gecoacht heeft. Ja, een Europees kampioen geworden ook nog, hè, denk ik. Wat bief? In 2008. Die is nog Europees kampioen geworden, toch, met Spanje? Ja. In 2008. Ik heb hem 1 jaar gehad. En dan heb ik Lumir Antic 1 jaar gehad. Die toen van Atletico Madrid kwam, denk ik. Maar goed, ik heb daar mijn vader verloren na 3 jaar. Heel jong, 57. Van tak gevallen. En dat heeft mij toch wel mijn carrière daar enorm gehypothekeerd. Ja, want heel veel matchen heb je daar niet gespeeld. Hè? Als ik nee. Ik ben naar daar gegaan in halve juli, denk ik. En eind oktober is mijn vader overleden. En in het begin ging dat wel goed. Natuurlijk heb je al een aanpassingsperiode nodig, zeker fysisch, want die trainingen waren enorm zwaar. En dan ben ik naar België gekomen voor de begrafenis, ben ik ook hier gebleven. Ben ik teruggegaan en dan in januari stond ik terug in de ploeg en dan heb ik een operatie nodig gehad aan mijn hielvlak, waardoor ik dan de rest van het jaar uit was. Dus dat is wel sportief niet. En ook familiaal niet de fijnste periode geweest, natuurlijk. Nee. Ja. En dan na wat omzwervingen bij onder andere Vitesse, toch in de herfst van je carrière terug bij Genk terechtgekomen. Maar wat voor ons als clubsupporter toen raar was om te zien, dat was dat je centrale verdediger speelde onder René van der Rijken. Hoe is die positiewissel er dan juist gekomen? Want eigenlijk, je hebt het daar wel uitstekend gedaan op die plaats, maar dat was... Voor ons, met gedacht van Gert Klaas als dat we hadden, was dat in het begin wel raar om te zien, vond ik. Ja, is vooral, ik heb 3 fantastische jaren meegemaakt op Vitesse. Met Ronald Koeman als trainer. Dan ben ik uiteindelijk terug naar Genk gegaan. Omdat de transfer van Theo Jansen daar een beetje tegenviel. En ook zijn houding en zo. Ja, ik kan me iets bij voorstellen. Met Sef Vergoosen... eigenlijk gekomen, maar het is eigenlijk Sef niet die mij wat hij willen halen. Ik had daar een moeilijke relatie mee met Sef Vergoosen. Uiteindelijk is dan René gekomen, maar ik mocht dan vertrekken van bestuur. Ben ik nauw in contact geweest met Wilmots, denk ik toen, om naar Sint-Truiden te gaan. Die wou mij wel absoluut erbij hebben in Sint-Truiden. En uiteindelijk is dan René gekomen en die heeft gezegd van... Kijk Gert, ik mis nog een centrale verdediger. Zou jij dat willen doen? Want met jouw gestalte, je snelheid, je kopbalspel, je ervaring... wil ik je heel graag die kans geven. En zo is dat eigenlijk ontstaan en vriendschapswedstrijden. En dat viel eigenlijk heel goed mee.
En dan heb ik eigenlijk nog de bronzen schoen gewonnen in Genk als beloning van de supporters op het einde van het seizoen. Dus ik heb daar nog wel een heel mooi seizoen gehad. Want achteraf heb ik soms nog altijd zo gedacht van wat moest ik opgeleid geweest zijn als centrale verdediger? Ja, tuurlijk. Had ik misschien een mooier carrière nog kunnen hebben? Ik weet het niet, want dat beviel mij wel enorm. Ja. Ja, wat was dan een positie dat je dacht van, tja, dat ligt me toch beter dan ik had gedacht? Ik had er in het begin ook wel een beetje schrik voor natuurlijk. Hè. Ja. Er zit wel 15 of 20.000 mensen in de tribune. En als je daar een keer of twee, drie afgaat, ja, dat is niet zo heel leuk natuurlijk. Maar al bij al heb ik dat voor mezelf een verrassend... positieve wending nog genoemd, ja. Ja, je hebt het een beetje overal gespeeld, al bijna alleen van links voor tot de centrale verdediger. Ja, ze zeggen al, als je ouder wordt, moet je meer naar achter, ja. Het laatste dat overbleef was in de goal. ja, die kwaliteiten had ik helemaal. Alright. Super bedankt, Hert. Dat waren al onze vragen, maar we hebben ook nog een aantal vragen van luisteraars binnengekregen. Ik zal de eerste op je afvuren. Je periode bij Genk, ik denk dat over je tweede periode gaat. Zou je ooit een keer een schorsing gekregen hebben nadat je scheidsrechter Paul Allard hebt beledigd en hem voor rotte vis hebt uitgescholden? Klopt dat? Wat heb je precies gezegd? Dat was toen de wedstrijd op Anderlecht, waar eentje rood krijgt, denk ik. En dan is daar eigenlijk niks gebeurd. En dan heb ik na de wedstrijd tegen de pers gezegd, in de wandelgang, van ik heb Allard verweten voor alles wat rotte vis is. Maar ik heb Allard nooit als rotte vis zelf uitgemaakt. En dan heeft de bond, dat stond zondags in de krant, Klaasens verwijt Allard als rotte vis. Ja, en zo is dat dan voor de commissie gekomen. En heb ik dan, ik denk, in eerste instantie 2 speeldagen schorsing en €2.500 boete gehad. Ja, wat? Dat is niet mis. Maar ik heb hem zelf nooit verweten als rotte vis, maar wel dat gezegde of dat spreekwoord gebruikt van iemand verwijten. Ja. Dus ja, een spijtige gebeurtenis eigenlijk die helemaal uit zijn context getrokken geweest is toen. Ja. Ja, ik herinner mij ook nog een ander akkefietje, en dat is ook ons doorgestuurd geweest. Dat was als je met ging tegen ons spelen in 2004. Was er zo'n momentje met Gert Verheyen. Ik weet niet dat je je dat nog herinnert. Verheyen heeft daar nog nagetrapt. Kreeg ook niet eens geel. Herinnert je daar nog iets van? Nee. Nee. Dat herinner ik mij niet. Het zal niet zo hard geweest zijn dan. Ik herinner mij nog, want ik dacht toen die zijn ex-ploegmaat. Maar op dat moment was er even niks van te merken, moet ik zeggen. En Gert kreeg, Vrij kreeg niet eens geel daarvoor. Weet je, je hebt alle twee een ander truitje aan. En je wilde alle twee winnen. En ik zeg altijd, dan gebeuren dingen of daar wordt al eens iets gezegd. Waar je na de wedstrijd een handshake en klaar daarmee. Hè. In een wedstrijd kan dat soms eens hoog oplopen, maar ik heb daar nooit zwaar aan getild. Gewoon nog een keer rotte vis noemen en dan is het Dat ga ik nooit meer doen. Eentje dat ik mij wel nog herinner, dat was ook een fragment die Portigol, dat is iemand op stam nummer 3, wat supportersforum van club binnenstuurde. Een moment dat ik me wel nog herinner, in het seizoen 2004-2005 was het ook Genk tegen club. Genk wint met 2-1, maar in de allerlaatste minuut komt er een bal in de 16, Gert, en je slaat die beetje volleybalgewijs weg. Maar club kreeg daar geen strafschop voor. Ik weet niet of je dat nog herinnert. Maar ik denk dat je toen wel heel veel geluk hebt dat er geen VAR was. Ja, als je met je voet niet draad kunt, moet je met je handen doen. Hè. Nee, ik herinner mij dat niet zo. Ja, wat bij mij was omdat mijn tweede jaar als supporter was. Ik weet dat nog goed. Ik zie die bal nog vertrekken in 16 en hij heeft zo met je hand. Toek!
Vlak voordat er iemand kan koppen, die bal wegtikken. In die tijd kon je dat nog, hè, want dat zal het misschien niet bewust geweest zijn, maar ja, nu moet je dat niet meer doen natuurlijk. Hè. Ja, ik zal Nico, straks een keer doorsturen. Jawel. Ja. Want je zei juist in de goal dat je geen keeperskwaliteiten had, maar ik heb daar gezien dat ze er toch wel in zitten. Het is nooit een trainer die het heeft gezien, joh. Ja. En dan heb ik ook nog een laatste vraag, Jo. Gert, wat was eigenlijk je mooiste goal in heel je carrière? Ik zou zeggen zeker niet de mooiste, maar de wedstrijd thuis tegen Lierse, denk ik, waar we moesten scoren om kampioen te spelen. Waar ik de 1-0 maak, dat was een ontploffing in het stadion. Ja. Maar die beleving heb ik eigenlijk nog ietsje meer meegemaakt, moet ik zeggen, met Vitesse op Bremen. Ja? Ja, ik heb dat gelezen. Hè. Dat je daar wel een heel mooie goal gemaakt hebt. Ja, waar ik vanaan de helft vertrek eigenlijk. En de bal een beetje van de linkse kant af aan de Winkelhaak. En voor ons gaf dat eigenlijk kwalificatie met Vitesse op Bremen. Wat achteraf een enorme ontlading geweest is. En ja... Wat mij toch wel altijd bijgebleven is als het mooiste doelpunt. Ja. Nico, die goal tegen Lierse, waar ik Gert het over had, in welk jaar was dat? Ik denk dat dat seizoen 96... Ja, want ik ga een grappige anekdote vertellen. Mijn papa heeft mij ooit voor de eerste keer meegepakt naar het voetbal toen ik 2,5 jaar oud was. En dat was tegen Lierse. En blijkbaar ben ik in slaap gevallen in de tribunes die wedstrijd als klein manneke, maar ben ik wel wakker geschoten bij de goals, dus dat was waarschijnlijk mijn allereerste match op Olympia geweest zijn zelfs. Dan mogen we nog blij zijn dat je nu meepakt tegen Cercle, want dan had je zeker in slaap gelegen. Ja, zeker ook. Of bij de Wenen, dat kon ook Kijk, voilà. Die match tegen de eerste, denk dat, was dat niet op een gelijkspel geëindigd uiteindelijk nog, 1-1? Nee, ik denk dat we die wedstrijd met 2-0 gewonnen hebben. Met 2-0 gewonnen, ja. Ik denk dat wel. Ja. Dat was een zonnige namiddag, denk ik, als ik het mij goed herinner. Ja, ik denk het wel, ja. Toen waren de matchen nog zondag om 3 uur. En, absoluut. Ja, absoluut. Mooie tijden. De mooie tijden, inderdaad. Het was altijd zondag, hè. Ja. Alright, Gert, super bedankt om op al onze vragen te antwoorden en die van de luisteraars. Ik denk dat er veel met nostalgie zullen luisteren naar ons interview van zo net. Maar ik denk dat het tijd is ook om over te gaan naar het volgende deeltje van de podcast. En dat is de Kasje Cup. Ja, Jan. En voortgaan. Ze kunnen niet volgen. Nog altijd. Goal! Goal, goal, goal! Hij is erdoor, Keuleman. Hij is erdoor. De inspanning van het jaar. De Kasje Cup, dat is de prijs voor de speler, medewerker, supporter of persoon die iets met blauw-zwart te maken heeft, die we graag deze week eens in de bloemetjes willen zetten. Elk van ons drie nomineert één persoon en daarna kijken we wie de leukste of mooiste nominatie heeft gegeven en die wint dan de Kasje Cup. Nico, jij mag jouw nominee aftrappen deze week. Het was geen gemakkelijk om bij de spelerskern iemand eruit te halen, maar ik ga deze keer gaan voor Charles de Ketelaar. Omdat ik denk, we waren daar straks al bezig over het al dan niet vertrekken van Clément. Ik denk, als hij blijft, dat het toch vooral ook te danken is aan de ontbolstering van de Ketelaar. Want die heeft de voorbije maand toch heel veel gescoord. Hij heeft Clément toch een beetje in zijn zadel gehouden, denk ik. En ja, ik vind het nog altijd niet echt een pure diepe spits. Maar ik vind dat hij het toch wel heel goed gedaan heeft. Vooral deze maand met veel goals, beslissende acties, assists. Dus ik denk wel, ook al was hij tegen Cercle misschien ook niet echt... Wel één goede actie daar langs de zijkant op te maken. Ja, maar ik denk van de... Als ik terugkijk naar de voorbije wedstrijden, waar we toch nog redelijk wat punten gehaald hebben, denk ik dat Charles toch wel een heel groot aandeel daarin had. Ja. Oké, heel mooie nominatie, Nico, voor Charlotte de Ketelaar. Gert, jij hebt ongetwijfeld ook iemand in je hoofd die de Kasje Cup kan winnen deze week. Ja, dan wil ik toch graag teruggaan naar mijn eigen periode. Zeker. Om zeker geen afbraak te doen aan de jongens van nu.
Want ze hebben fantastische spelers ook, onder Ketelaar en Lang van Haken, die helemaal ontbolsterd is. Maar voor mij persoonlijk als clubicoon wil ik toch Frankie van der Elst in de bloemetjes zetten. Voor mij was hij als een vader eigenlijk, die, waar ik heel veel steun aan gehad heb. In goede momenten, in slechte momenten. Ook hoe hij omgaat met iedereen eigenlijk. Op een joviale, simpele, fijne, aangename manier. Ook naar zijn gezin toe. Ja, een enorme waarde gehad heeft in die 5 jaar dat ik bij club geweest ben. Zowel voor de club als voor elke speler, denk ik. En voor mij verdient hij wel die nodige bloemetjes een keer. Nee, zeker. Was Frankie dan ook echt zo de beste kapitein die je ooit in de ploeg hebt gehad? Ja, ja, absoluut. Op hem zijn eigen manier. Stil. Zonder schreeuwen, zonder bulderen, zonder, maar zijn aanwezigheid was voldoende voor de groep. En als je dat kan, zonder woorden, een groep je laten bewonderen, dan ben je uit het goede hout gesneden, denk ik, als kapitein. Ja, nee, heel, heel mooie nominatie, Gert. Voor de Fox, Frankie van der Elst. Ja. Zeer, zeer terechte nominatie. Ga daar maar eens over. Ja, ik denk niet dat ik erover ga gaan, maar ik heb al een nominatie deze week. Dat is er eentje, ook voor een spits. Dat is voor Bas Dost. Niet per se omdat hij zoveel gescoord heeft de laatste weken of gedaan. Wel om zich toch zo professioneel te blijven gedragen bij club. Er zijn veel andere spelers die het veel moeilijker zouden hebben. Met als je van de Bundesliga komt, van een ploeg als Frankfurt, waar je toch heel vaak speelde. Om dan in minuut 88 maar te mogen invallen in de beker tegen Leuven. Maar hij staat er toch altijd zonder mekkeren, zonder doen. Gaat zich altijd professioneel gaan opwarmen. Dus voor zijn professionaliteit en zijn mentaliteit ga ik Bas Dost nomineren. En ook, ja, niet vergeten, ik had onlangs de statistiek zien passeren. Ik denk puur qua expected goals en qua expected kansen dat hij een van de beste statistieken zelf in de competitie voor de tijd dat hij maar gespeeld heeft. Dus voor mijn part mag hij ook meer in de ploeg staan. Dus een bloemetje voor Bas Dost. Maar ik denk dat we hem aan Frankie gaan geven, hè, Nico, deze week. Ja, daar moet ik niet lang over twijfelen. Nee, jawel, kijk. Dus de Catch Cup deze week voor Frankie van der Elst door de heel mooie nominatie van Gert Klaasens. Voilà, dat was de Catch Cup. En dan, het is bijna het einde van het jaar. Dat betekent ook dat het nieuwe jaar er snel aankomt. En dat begint altijd met de gouden schoen, nog voordat het seizoen terug begint. Nico, begin januari is het dan uiteindelijk zover, die gouden schoen? Denk je dat die opnieuw naar Brugge zal gaan? Ik denk het wel, maar het geloof is er iets minder dan de voorbije jaren. Toen was ik toch, buiten Refailov dan, maar de jaren daarvoor was ik er toch vrij gerust in dat het naar iemand van club ging gaan. Maar ik denk wel dat we meerdere kanshebbers hebben ditmaal. Ik denk, Charles de Ketelaar en Noah Lang, Hans van Aken, zullen toch wel zeker in aanmerking komen. En ja, ik denk wel, ik ben er niet zeker van, maar ik denk dat Charles toch wel de grootste kans maakt in mijn ogen. Ja, wie zijn volgens jou de grootste concurrenten, Gert, voor de gouden schoen? Het is een hele moeilijke. Er zijn jongens die de eerste seizoenshelft, of het einde van de vorige seizoen, heel goed gespeeld hebben. Wat dan de tweede helft van het seizoen minder aan bod gekomen zijn. Die vier jongens bij club zullen zeker in de top 10 eindigen. Waaronder Mignolet, de Ketelaar, Lang, Van Haken, denk ik. Heb je ook nog, een Paul Onuachu. Zeker. Nieuwe seizoen dan weer minder geweest is. Het is een moeilijke. Het is een moeilijke. Maar ik tip toch op Hans van Aken. Hans van Aken, kijk, voilà. Nico, hoe ziet jouw top 3 eruit? Of wat denk je dat de top 3 zal worden? Ik tip dus op Charles de Ketelaar, op 1. Ik denk dat Hans van Aken tweede gaat worden en
derde denk ik dan ook Onuachu. Ik denk van andere concurrenten, Toch maar dat zal vooral ook top de 2, alle 2 terugronde voor club. zijn. Olief? Top 2, alle 2 voor club. Ja, dat denk ik wel. En ik denk Onuachu, ja, had hij misschien nu een betere heenronde gespeeld, had hij denk ik ook wel hoger geëindigd. En ik denk ook dat nu in de heenronde dat ook Tissot Dali en Undaf bijvoorbeeld redelijk wat punten gaan pakken. Maar ja, die gaan natuurlijk in het seizoen van vorig jaar niet veel punten gepakt hebben. Dus daarmee denk ik toch dat Charles, Hans en Onuachu de top 3 zullen worden. Ja, mijn top 3 is De Ketelaar op 1, denk ik ook. Ik denk 2, Onuachu. Die gaat heel veel punten, zeker vorig jaar, gesprokkeld hebben. En dan 3 zal, denk ik, ja, Lang, Ito of Undaf zijn. Dat is dan mijn top 3. Ja. Gert, je had die Ja. nummer 1 gezegd, Hans van Aken. Maar wie zijn jouw nummer 2 en 3, denk je? Maar ik denk dat ze De Ketelaar meer gaan nomineren als belofte van het jaar. Ja, dat kan ook. Denk ik, omdat hij nog vrij jong is. Hans heeft zich dan weer goed ontplooid bij de nationale ploeg ook, de laatste wedstrijden. Ja, dat speelt ook mee, hè. Ik zou toch, Hans op 1, Noah Lang op 2 en Polo Nuachu op 3. Voilà. Ik teken direct voor die uitslag voor Rory Schut. Ja, we zullen het zien. Het is ergens begin januari dat het gala zich weer voordoet. Het Dus, zal close worden in nee, elk geval, zeker, denk zeker. ik. Maar denk ook voor de marktwaardes van bepaalde spelers dat dat ook wel een zeer interessante trofee zal worden dit jaar. Zeker Ja, absoluut. Ja. met het oog op de transferperiodes die eraan komen, die er ook nu weer aan. Nico, denk je dat er veel zal bewegen op de transfermarkt bij Club komende winter? Maar die komende in januari. Ja, Buchanan, daar zijn we wel zeker van. Ik denk dat die wel voor een meerwaarde zal kunnen zorgen op de rechterflank. Maar die zal natuurlijk met veel druk al naar Club komen, want iedereen heeft er veel verwachtingen van. Dus ik hoop dat die zijn aanpassingsperiode ook niet te lang zal zijn. En voor de rest verwacht ik zeker een spits nog erbij, omdat Wesley weggaat bij Club, omdat Dost allicht ook zal vertrekken, denk ik. En dan ben ik benieuwd of dat er iets wordt gehaald op middenveld, op de 8. Natuurlijk ook te zien wat ze van zin zijn met Sowah, want ik vond dat hij bij OHL het heel goed deed op die positie. En die krijgt daar nu eigenlijk nooit zijn kans op de 8. Dus ik weet niet hoe zien ze hem daar nog fungeren. Zien ze hem toch als backup voor Buchanan op rechts misschien? Dat valt allemaal een beetje te zien. Maar ik denk dat er vooral op aanvallend vlak toch wel nog iets zal bijkomen. En ik hoop vooral, ik heb daar straks ook al gezegd, dat er toch ook wat snelheid in de ploeg bij komt. Diepgang, want dat is toch iets dat we missen om het allemaal iets minder voorspelbaar te maken. Ja. Gerst, stel dat jij Vincent Manard was. Nou, wat voor type ontbreekt er nog, denk je, in de kern bij Club op dit moment? Maar ik denk sowieso dat je al een aantal transfers hebt binnen de kern. Door gewoon die jongens gelijk een Sowah, gelijk een Dost, toch proberen op niveau te krijgen. Eender op welke manier. Dat je daar al een heel groot surplus gaat aan hebben aan een goede Dost. En als je iemand gelijk een Sowah terug aan het draaien krijgt, dat die mannen op de flanken hun werk kunnen doen voor Dost. Centraal achterin denk ik dat hij een beetje het geloof kwijt is in Mechelen. Merk ik toch aan de opstellingen. In een sokkie, nee? Ja, en Ja, Sokkie, ja, dat maar Mechelen heeft ook niet die veel gespeeld, hè? toch niet, Ja. toch niet, ja, toch niet voldoet. Denk ik dat ze links centraal achterin misschien wel een move gaan zetten doen. En voor de rest, ja, je kan altijd bijhalen en bijhalen, maar dat steekt al voor zoveel geld in de kern, vind ik. De uitdaging voor mij er ligt om jongens wat nu niet spelen en waar toch veel geld voor betaald is, om die op niveau te krijgen. Ja, dat denk ik ook, dat dat de beste transfer zou zijn die Club kan doen. Ja, Daar sluit absoluut. ik me volledig bij aan. Nico, vertrekkers. Je noemde er al een paar, maar Ja, ik ja. denk, ja, Wesley, daar zijn we toch vrij zeker van dat hij gaat vertrekken. Ik denk nog altijd dat Dost allicht ook toch wel zal vertrekken, dat hij een beetje het zal gehad hebben. Misschien ook afhankelijk wat er gebeurt met Clément. Dat zal natuurlijk bij veel spelers ook misschien wel meespelen.
Ik vermoed dat er wel enkele zullen zijn die het gat hebben. Dus ja, ik verwacht niet zo heel veel vertrekkers, maar ik denk vooral in onze diepe spitspositie dat er toch wel wat veranderingen zullen zijn. En misschien Mitrovic, misschien, dat hij misschien ook middels zal vertrekken. Die komt ook nooit aan spelen toe. Dus Ja, dat denk ik ook. ja, het is misschien ook beter voor hem dat hij een andere uitdaging zoekt. Oké, we zullen het allemaal zien in januari. Dan zijn we nu helemaal op het einde gekomen van onze podcast. Eerst en vooral ga ik Nico bedanken om er dit jaar opnieuw bij te zijn. We hebben heel wat afleveringen samen gemaakt, maar volgend jaar geven we er opnieuw een lap op, hè. Ja, daar mogen ze zeker gerust van zijn. En ik hoop dat het na nu weer een beetje positiever zal zijn. Want de laatste afleveringen waren dikwijls een beetje in een negatieve spiraal. Als we de wedstrijd afgingen. Gelukkig dat we dan zo'n goede gast hadden zoals vandaag. Dat helpt al een beetje. Ja, die fleuren de boel al helemaal op. Voilà. Daarmee kom ik ook bij Gert Klaassen om hem te bedanken voor deze schitterende babbel. Gert, hopelijk vond je het zelf ook nog een beetje plezant om. Ja, absoluut fijn dat jullie aan mij gedacht hebben. En mijn blauwe zwart hart, dat klopt nog altijd. Dus, en het zal blijven kloppen, want ay, het is nu eenmaal zo in voetbal, altijd kan alles goed. Dus. Ja, nee, het is dat. Laat ons Dat horen we hopen graag. dat we dan in mei samen een glas champagne kunnen drinken op de titel. Absoluut, ik verwacht een uitnodiging. Al dan niet nuchter op het veld van Anderlecht. Hè. Zijn er maar weinigen die dat kunnen zeggen. Ja, dat denk ik ook. Dat denk ik ook. Alright, dan ga ik ja, onze luisteraars ook bedanken voor alle afleveringen dit jaar naar ons te luisteren. Het zijn er heel wat geweest. Wij zelf gaan er ook even een winterstop in houden. 24 januari zijn we terug, maar ik kan wel beloven dat het wel een zeer leuke aflevering zal worden. Het zal in het kader staan van de wedstrijd tegen Union dan. Een absolute topper dan. Die op het programma staat, die ook de rest van de competitie zal bepalen, denk ik. Dus dan horen we jullie dan terug. Voor de rest kan je ons nog vinden op Instagram met De Klokken Podcast in één woord. Ook op Twitter kan je ons op diezelfde manier terugvinden. Mailtjes kan je sturen naar deklokkenpodcast@gmail.com of ons een direct message sturen. En vergeet ons zeker ook niet te followen op Spotify. Dan krijg je als eerste een notificatie als er een nieuwe aflevering online is. Bedankt voor het luisteren in 2021 en tot volgend jaar. Prettige feesten. Tweede paler is Tom Goh, het is 3-4. Ryan Tom kopt hem erin. Voorbrengen, de paal.